dag wat. Marleen van der Loo is op dit moment een nieuw nummer aan het inzingen en wij gaan kijken. Komen jullie mee? Leef voor jezelf, dat is het enige wat telt. Jezelf, sta altijd van jezelf versteld. Het leven is een spotlight die volledig schijnt op jou. Je dagen zijn een film met een recensie die komt. Wauw, leef voor jezelf, dat is het enige dat telt. Jezelf, sta altijd van jezelf versteld. Daar komt hij. Leukste rol die je ooit hebt gespeeld? Amerus. Favoriete vakantieland? Frankrijk. Koffie? Ja. Of thee? Nee. Nee, geen thee? Jawel ook, maar koffie vooral. Lievelingseten? Sushi. Favoriete nummer om te zingen? Bohemian Rhapsody. Heel goed. Wat is het belangrijkste in het leven? Een kindje. En hoe heet ze? Line. Hoe oud is ze? 8. Mooi. Nu nog. 8,5 zou ze zeggen. Oh, precies. Mm-hmm. Wat is je mooiste herinnering aan het jubileumconcert? De gezelligheid. Wat is je favoriete dier? Lievelingsdier? Paard. Olifant en poes. Lekker bedriet. Dat was hem. Hey, Michael. Ja? Je bent vandaag weer bij ons. Je bent aan het inzingen vandaag. Maar, heel belangrijk, we gaan de supersnelle vragen ronde doen. Oké, spannend. Ready? Ik ben er klaar voor. Ja. Daar gaan we. Wat is de eerste voorstelling die je ooit gezien hebt? De eerste voorstelling die ik ooit heb gezien is Oliver Twist. Nice. Dat is heel jong. Mooiste plek waar je ooit bent geweest? Lombok, Indonesië. Mooiste plek waar je ooit nog naartoe zou willen? Nieuw-Zeeland. Wat is je favoriete film? Favoriete film is Star Wars The Empire Strikes Back. Welke superheld wil jij vroeger zijn? Spider-Man. Wat is jouw droom? Mijn grote droom is om zoveel mogelijk bezig te zijn met zang, dans, spel en om een verhaal te vertellen. En dat doe ik nu en dat vind ik fantastisch. Dus eigenlijk leef ik mijn droom. Heb je zin om Tom te spelen in Toms Magische Speelgoed? Heel erg veel zin. Ja, ik kan niet wachten. Wat is jouw beste eigenschap? Mijn beste eigenschap is dat ik zo altijd niet probeer te vooroordelen. En dat ik eigenlijk altijd met een open mind alles probeer te bekijken. Als je een superkracht zou mogen kiezen, welke zou je kiezen? Vliegen. Ja. Ik zou gewoon willen opstijgen. Boven de steden kunnen vliegen. En zo snel mogelijk vliegen naar alle mooie plekken in de wereld.